Bijna over, maar de zon schijnt nog even op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. De strandreddingsbrigade wordt nog wel eens verward met de KNRM, de reddingmaatschappij. Hey, jongens, we gaan nou even oefenen met een bootje wat met motorpech ligt te drijven. Deze vrijwilligers van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij zijn ervaren, goed getrainde mannen die vlak bij de post wonen en het hele jaar door paraat zijn. De jongelui bij de strandbrigade zijn scholieren met een EHBO-diploma die hun vakantie opgeven voor een paar weken aan het strand. De mannen van de KNRM werken overdag en zijn binnen 15 minuten op het water bij een oproep. De meisjes en jongens van de brigade bivakeren de hele zomer op het strand om daar de badgasten te helpen met ingescheurde nagels en kwallenbeten. Maar alle redders op het eiland grijpen deze mooie zomerdag aan om een oefening te doen. Telefoon. Strandreddingsboot. Lemur voor Max. Meisje op strand met daar aan het strand. Dat gaat niet goed met haar. Thijs? Ophangen. Ophangen. Heeft ze ophangen? Nee, een meisje, een vriend zat erbij, gaat niet goed. Bij daar aan het strand. De strandreddingsbrigade van Renesse doet vandaag een oefening waarbij ook zij met een bootje over het water mogen scheuren. Gewapend met de EHBO-kist en voorzien van een reddingsvest heeft de oefening een snelle start. Ja. Hop. Motorpech. Over jij. Shit. Terwijl de brigade het onwel geworden meisje in het vizier krijgt, pikken de redders van de KNRM zonder een woord te veel het bootje met motorpech op. Draai hem er vanaf. Ja hoor. Hij hoe vasthouden jongens. Oké. De jongelui van de strandbrigade oefenen naast snelheid ook vooral in het voeren van goede communicatie. We zijn ter plaatse bij het slachtoffer en Mag ik assistentie van de 8410 over? 8439, u bent ter plaatse en wil assistentie van de 8410 over. Ja, dat is begrepen over. 8410 komt eraan, 8431 uit. Mevrouw, er komt een auto onderweg. Er komt zo'n auto aan, goed? Hij weet aan de kant. Hij weet op de recht van de auto aan. De mannen van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij komen terug van hun oefening. Terwijl de brigade op het strand nog wat onwennig bezig is om het onwel geworden meisje te redden. Door de slechte zomer hebben de strandredders niet veel gelegenheid gehad om met elkaar te oefenen. De samenwerking gaat hier en daar nog wat stroef. Dus dan willen we jou eventjes op de brancard leggen. Maar misschien dat je zelf even mee kan helpen.
wijzen hier. Dan leggen we ze erop. Plaats klaar. Ja? Til op. Zachtjes. Even met dat dingetje niet verbrandeling, hè? Op. Het redden mag dan nog wat stroefjes gaan bij de brigade, maar met de communicatie zit het wel snor. Het gebruik van walkie-talkies is erg populair bij de jongelui. 8439 over. 8431 over. 8439, 5 keer weer terug naar de post over. Dat is begrepen, een keer terug naar de post. Bij Beachclub Perry's moet het personeel het deze ochtend zonder Perry doen. Zijn vaste klanten zijn er wel allemaal op deze mooie zomerse dag. Perry wil zijn eigen bruiloft gaan vieren in de Beachclub. Hij heeft daarvoor een ontheffing nodig om langer open te blijven, maar die heeft hij van de burgemeester niet gekregen. Woedend rijdt hij terug naar de Beachclub. Ik vind toch dat dit te ver gaat in Nederland. Als je 10 jaar eigen zaak hebt en net zo lang een vriendin, wat allebei een zekere combinatie, een behoorlijke opgave is. Om dat niet het feest in je eigen zaak te kunnen geven. Dat probleem ken ik, dat speelt nu ook concreet. Ik heb dat betreffende exploitant ook heel duidelijk gemaakt. Ik heb hem ook de gemeentelijke regelgeving laten zien. Ook laten zien dat ik als burgemeester geen enkele beleidsvrijheid heb gekregen van de gemeenteraad. Want ik mag niet afwijken, dus doe ik het ook niet. Dat gaat nergens over. Hard hè, maar zo is het dan. Perry staat niet alleen in zijn ergernis over de openingstijden. Ook zijn buurman heeft moeite met de strakke regels op Schouwen. Er moet wel met regels te werken zijn. En als je er niet mee kan werken, ja, dan heb je er ook niks aan. Weet je nog een spuitje lang? Ik ben paviljoenhouder samen met mijn familie. Ik ben Marcel de broeder. Ik ben Perry de broeder. Genieten, genieten, genieten. Wacht even, dit is helemaal niet goed dit. Pak alles wat je pakken kan, voor je het weet is het gebeurd. In de Beachclub gooien de vaste klanten nog wat olie op het vuur van de openingstijden. Wat vind jij van de sluitingstijd? Je moet gewoon je sluitingstijd hebben tot 2 uur of zo, ja. En dan kan je ook s'avonds feestjes geven, besloten feestje, een bruiloftfeest, een zilveren... Ja, dat heb ik wel, dat begrijp ik wel, ja. Maar toevallig iemand gisteren nog, die wou een 30-jarige verjaardag van zijn broer boeken voor in september. Ja, dat gaat dan niet. Hij zei, ja, 11 uur vind ik geen tijd. 11 uur. Een bruiloft is nooit weg. Mogen we nog wat drinken, vriend? Ja, tuurlijk. Ik vind het wel leuk dat je mijn vriend doet. Ja, kijk, dat begrijp ik wel over een bruiloft. Dan moet je gewoon no limits hebben. Mijn eigen bruiloft is hetzelfde verhaal, tuurlijk. Echt waar? Ja. Maar je krijgt tussen tot 11 uur, meen je niet? Tot 11 uur alleen. Mijn eigen trouwfeest in mijn eigen zaak. Ja, dan moet je het aanvechten en kijken wat je eruit kan halen. Nu kan het niet. Dus dat is toch belachelijk? Ja, dat is wel kut. Ja, dat begrijp ik ook niet dan. Nou, dat is minder aangenaam. Dan zou ik... Ja, als je het aanvecht, je krijgt het nooit voor elkaar, denk ik. En ik heb nu advocaat genomen, ik zie het wel. Je weet, er heeft niemand last van je. Nee. Ja, misschien Greenpeace. Nog, mijn zaak is wel dicht dan, hè? Ja, precies. Het seizoen is afgesloten voor mij. Nou, dat is helemaal gek. Dit. Dan gaan we gewoon zien wat er gaat gebeuren. En wie beslist dat dan? De gemeente? De burgemeester en de raad. Ja, als de zon ondergaat op 4 minuten over 10 en de mensen willen genieten van die zonsondergang, dan moet je om 11 uur mensen vragen weg te gaan. We hebben geen politie en ook nauwelijks menskracht en voertuigen om op het strand te komen als daar openbare ordeproblemen zijn. Maar 11 uur is voor ons een limiet, want om 11 uur dan gaat de jeugd naar het dorp Renesse trekken. En dan gaan we ook alle aanwezige toezichthouders, of het nou politie zijn of gemeentemensen, ook naar Renesse overbrengen. Hebben we geen toezicht meer op het strand. Maar die reden slaat werk nergens op. U moet weten dat hier zo 's nachts op strand is net zo druk als overdag. Zometeen in paal 23. Als het inderdaad druk is en het misgaat op het strand 's nachts, houdt niet de politie, maar Marcel den Broeder de wacht. Ik probeer dus tegen te houden dat die kampvuren die ze maken, dat ze niet van mij houden. En de volgende ochtend ruimt schoonmaker Misha de rotzooi op van de op het strand overnachtende jongeren. Wild kamperen. En lekker liggen slapen vannacht.
Het gebeurt wel vaker. We liggen nou waarschijnlijk op het strand, lekker zwemmen. Dan komen we terug, bedje weg. Pech. Dat dus zometeen in... Het is natuurlijk zo, er komt een hoop met jeugd hier naartoe, maar alles komt mee. De dealers komen mee, alles komt mee. Het hele circus verplaatst zich gewoon naar een toeristengebied. En schoonmaker Misha beleeft door gevonden voorwerpen nog wel wat lol aan zijn werk in de vuilnisbelten van Schouwen. Ze hebben wel eens gewoon een radio weg die het nog gewoon doet of zo, weet je wel. Maar eerst terug naar het strand van Renesse. Het is er vanavond al gezellig voordat de disco's en kroegen in het dorp gesloten zijn. Heren, al naar huis? Ja. Wel rustig. Dankjewel. Ja, het is nog rustig. 1:05. Ja. Ja, de grootste drukte komt toch om tegen 2 uur. Alles gaat hier om 2 uur dicht. En ja, dan willen ze toch allemaal naar huis. Op straat blijven hangen is ook niks. We hebben expres een busje ingenomen, nou, het is stikdruk hier. Er staat hier gewoon een 500 man, dat wordt in 3 bussen, weet je wel. Het wordt gewoon echt af en aan gehaald. Ja, rij je maar hoor. Ja, ik vind het is, aan de ene kant is het milder geworden en aan de andere kant is het een beetje, ja, het publiek is wat feller, zou ik maar zeggen. Het is een beetje heet gebakerd. Het gaat goed zolang het goed gaat en dan als er een keer de vlam in de pan slaat, dan is het even verkeerd. Maar vroeger was het een beetje, in mijn ogen, gezelliger, laat ik het zo zeggen. Had je dit allemaal niet nodig wat je nu hebt. Overal bewakers staan en noem maar op wat. Dat is nu, schijnt dat nu echt nodig te wezen. Niet Perry, maar zijn broer Marcel den Broeder loopt vanavond wacht bij het houten strandpaviljoen. En nu blijven ze een beetje bij het pad waar ze naar beneden komen. En ik probeer dus tegen te houden dat die kampvuren die ze maken, dat ze niet van mij hout doen, om het zo maar te zeggen. Ja, de hond is ook voor de gezelligheid. Ik bedoel, anders sta je alleen en ja, het werkt toch een hond. Van de week zei ze nog, hey Bouvier. Hey Kaza, dacht dat je Bouvier was. Begrijp is oké, wat kijk is oké. Begrijp is oké. Begrijp is Het is natuurlijk zo, er komt een hoop met jeugd hier naartoe, maar alles komt mee. De dealers komen mee, alles komt mee. Het hele circus verplaatst zich gewoon naar een toeristengebied. Even een momentje. Duinhoeven. Ik heb een Duinhoeven, voor jou ook. Eergisteren was het even een beetje hectisch. Dus op een gegeven moment hadden ze aan de deur gezeten, aan de zijdeur. Hier gingen ze onder het rijden open, dicht, open, dicht. Hadden ze een beetje aan de draadjes gezeten. Op zich levensgevaarlijk natuurlijk, maar ja, dat schijnt te moeten. Het is 2 uur 's nachts in Renesse. De kroegen en discotheken zijn gesloten. Bij het verkoophok van de pendeldienst wordt er geduwd en getrokken voor een kaartje. Heb je in de grond gestaan? Nee toch? In de bus ook 2 Duitsers die naar het enige Nederlandse eiland zonder koffieshop zijn gekomen om zu giffen, te blowen. Waarom wir sind? Ja, verrauchen. Voor te kiffen. Die moeten hun wiet dus wel illegaal hebben gekocht. Regel komen met de gemeente en dan moeten jullie met Veronica duidelijk maken dat die tenten hier iets langer open blijven. Want dit is echt gewoon poep dat ze om 2 uur dicht gaan. Heren, jullie willen met de bus mee? Ja, graag. Waar moet je naartoe? Duinhoeven. Duinhoeven. Hebben jullie een kaartje? Wij gaan dadelijk met een hele grote groep gaan we het strand op. Nemen we de gitaren mee. Nemen we lampenolie mee, nemen we vakkers mee, gaan we vuur spugen, gaan we singelen en dan gaan we helemaal uit ons dak. Kijk eens.
we gaan rijden. Op weg naar het strand komen de wilde verhalen over het strand behoorlijk los. Gisteren waren we hout aan het sprokkelen tussen de duinen om effect te maken. Hè. Ligt daar zo'n stelletje, zo'n koos ligt er door 5 te rijden. En wij zaklamp pak een zaklamp, wij schijnen. Die kerel die springt er vanaf en rennen. Zitten. Hé mannen. Hoe is het? Het is nog droog gebleven, ik ging net even druppelen, maar... Ik ga dus even bij mijn schaapjes kijken. Is zo voorzichtig. Wij altijd, hè? We zien elkaar straks nog even. We hebben koffie met kip. Is de kip nog niet op? Doe die hierin. Bedankt. Hoi jongens. Het is maar goed dat de bewakers van camping Duin en Strand hun rondje rijden, want een stel idioten heeft een duin in de fik gestoken. Hey, camera. Kut, Bij de paneldienst in Renesse is het inmiddels echt druk geworden. Alle kroegen en disco's hebben nu om 2:30 s'nachts al het feestvee inmiddels wel uitgespuugd. We kunnen allemaal mee, ja hoor. De openingstijden in het dorp zijn een gruwel voor de echte feestgangers. Die nu dan ook niets anders rest dan naar het strand te gaan. Alleen Duinhoeven. Seks gehad? Zijn jullie wel seks gehad? Nee. Zijn jullie ook seks gehad? Wacht nou wel. Nee, serieus niet. Ik roep dat zo. Individueel is het gewoon helemaal niks. Er staat gewoon niks voor. Maar zodra ze met een groepje zijn, durven de jongeren meer dan goed voor ze is. De pyromaatjes op het strand lijken zelf ook nogal geschrokken van het snel om zich heen grijpende vuur. Met de particuliere bewakers van camping Duin en Strand proberen ze de fik te blussen. Over de gekste! Hey, vol gas! Gezellig hè? Kijk, dat bedoel ik. Even rustig aan. Ja. Ja hoor. Nou, je moet gewoon een beetje verbaal optreden tegen de grootste schreeuwer die erbij zit. En als je dat met de mond een beetje lukt, om die jongen een beetje, ja, ik wil niet zeggen kleineren, maar om hem met een grap of een grol een beetje op zijn plaats te zetten. Nou, dan neemt de rest van het publiek het wel voor me over. Dan, als ze zien dat er geen eer meer te behalen is, dan vinden ze het ook zo leuk niet meer. Ja, ik vind het wel goed dat die bussen rijden. Alleen dat is om 2 uur alles al sluiten in Renesse, dat vind ik minder. En dan al teruggaan. Dat had ik niet verwacht van Renesse. Je moet veel langer open blijven, man. 2 uur is nog geen tijd. Is er geen reet te doen daarna. Precies, had iets langer mogen doen. Ja. En de politie moet minder streng zijn. Want als je het maar wat doet, dan krijg je 100 gulden boete omdat je staat te pissen of zo. Dank je. Toen was het brandmeester. Alles is bloed! Alles is bloed! Wat is weer? Wat is weer? Het is 3 uur, het is ik denk de drukste avond geweest vanavond. Ik heb hier nog 1 bus richting Duinhoeven, richting Burg-Haamstede en dan is het gebeurd hier. Dit is de laatste voor Haam. Waar moet je naartoe? Ja, daar kun je mee. Heb je al een kaartje? Ja, dan wachten we nog even. Ja, dat is eerst toch? Ja, dat geeft niks. Ja, Ik ga ook niet ik weet mee. het zeker. Waar moet jij naartoe? Jij moet hier niet mee, hè? Nee, dat klopt. Maar zij was wel eerst. Dat stond één van de eerste. De laatste bus vertrekt uit Renesse. De schreeuwers liggen inmiddels in hun tent. Op het strand knettert in deze zeldzaam zwoele zomernacht het kampvuurtje en klinkt er een gitaar. Zie je mee?
De rest is wel Bart. Bart. Oh, kijk. Dat is de gekste! Ja, gewoon een beetje lullen en dan een wijf pakken. De hele avond lol. Nee, de hoofdstad van Brabant. Den Bosch! Lekker vrouwen, lekker bier. Hij zegt 4. 3 seconden lullen en dan neuken, dat is gewoon het mooiste. Hey jongens! Zeeland hebben we gekozen. 1, het was goedkoop. 2, Salau was te ver weg. En 3, ja, we zijn met al onze maatjes, dus dan willen we nog meer, jongens. Hey, Bezel! Jullie heeft het hem toch maar weer gefixt. Dit is de winnaar. Een hele dikke proficiat. En nu even die zware deur openmaken. However it may roll, give it a spin, see if you can somehow factor in. You know there's always more than one way to say exactly what you mean to say. We gaan even de kar aan het lossen. Voor alle vuil eraf. Even kijken of er nog lege flessen in zitten. Voor het statiegeld. En dan gaan we zo meteen naar de wc's. Het is niet het lekkerste werk zoals je ziet. Er is altijd gewoon een radio weg die het nog gewoon doet of zo, weet je wel. Of fietsen vind je ook wel eens, dat vind je hier niet tussen, maar... Er wordt wel een en ander gevonden zo in een heel seizoen. Zeeland in de zon is een waar paradijs. Maar voor zowel toeristen als ondernemers is er één ding dat steekt. Alle horecagelegenheden sluiten te vroeg. Maar de burgemeester is onvermurbaar. Randstedelijke toestanden moeten verre blijven van zijn kroon op Zeeland. Schouwen-Duiveland is geen Amsterdam, is geen Rotterdam, is een plattelandsgemeente waar de recreanten en ook de eigen inwoners ook op een gegeven moment hun welverdiende rust moeten hebben. Schouwen-Duiveland is toch overwegend de gemeente waar gezinnen vakantie vieren. Wij proberen ook ruimte te scheppen voor jongeren, die we ook dolgraag hier hebben. Maar het mag niet zo zijn dat het beeld van jongeren de boventoon gaat voeren. Het is wel logisch dat de burgemeester het eiland dat bekend staat als vakantieeiland voor jongeren een ander imago wil geven. De jongeren maken meer rotzooi en hebben minder te besteden dan de gezinnetjes die de burgemeester zo graag ziet komen. Gewoon mensen die van op en van het strand komen, die gaan naar de wc en die zijn weer weg. Dan gaan die niet lekker donderen of zo. Kijk, de wc's in het dorp worden heel door de stappende jeugd gebruikt. Dan krijg je daar te zien. Hier komen we elke dag. Je moet elke dag schoongemaakt worden. Ook al maken ze hier niet veel, ik bedoel, we moeten toch even een doekje erover houden. Zo, schoon. Nee, zeker niet. Het moet toch gebeuren, maar netjes in de pot, hè. Nou, wild kamperen. En hebben ze lekker liggen slapen vannacht. Dat gebeurt wel vaak heen. Die liggen nou waarschijnlijk op het strand, lekker zwemmen. Komen terug, een beetje weg. Weg. Volgende week in Paal 23. Ondanks de opnieuw stromende regen branden in Haamstede 4 caravans uit. Gelijk om Enschede naar boven. En een Duitse politieagente lost tot grote hilariteit van haar Nederlandse collega's op geheel eigen wijze haar parkeerprobleem op. Hoe krijgt ze het voor elkaar? Dat dus volgende week in Paal 23.